Hi Perry, op kantoor, ja geloof het of niet, maar gebruiken wij tegenwoordig ook Microsoft Teams. Nu hoorde ik dat je daar ook mee kunt bellen. Leg eens uit. Ja, we zien steeds meer organisaties gebruik maken van Microsoft Teams. Iedereen kent het natuurlijk wel van het videovergaderen of het delen van documenten met collega's. Maar tegenwoordig kun je ook zakelijke telefoontjes ontvangen en maken met Microsoft Teams. Maar wat is dan het voordeel? Want ik bel al via internet. We zien dat veel organisaties al de overstap hebben gemaakt van traditionele telefonie naar bellen over internet, ook wel VoIP genoemd. Maar vaak heb je losse applicaties nodig of lastige doorschakelingen. Maar met Microsoft Teams heb je natuurlijk alles in één app zitten. Dan krijg ik zeker ook een nieuw nummer als ik overstap naar Microsoft Teams. Zeker niet. Je houdt gewoon je zakelijke telefoonnummer, want die koppelen wij namelijk aan de Microsoft Cloud. En daarmee kun je dan gesprekken opnemen, bijvoorbeeld op je notebook, mobiel of tablet. En als klanten relaties ons nu bellen, dan komen ze uit in een keuzemenu, direct bij de juiste afdeling. Blijft dat dan zo als ik over zou stappen op Microsoft Teams? Ja, binnen Microsoft Teams telefonie zitten ook wachtrijen en keuzemenu's. Dus dat betekent de beller die kan gewoon een keuze maken voor een afdeling en komt dan uit bij de juiste medewerkers. Zijn ze op dat moment in gesprek, dan wordt de beller in de wachtrij geplaatst en hoort hij bijvoorbeeld een muziekje. Je hoort al aan mijn vragen, bereikbaarheid is voor mij heel erg belangrijk. Als ik overstap, is er een kans dat ik zonder telefonie kom te zitten? We snappen als geen ander dat telefonie ontzettend belangrijk is voor een bedrijf. Dus vandaar dat we altijd eerst starten met een testtelefoonnummer. We configureren alles naar je wens, dus bijvoorbeeld de keuzemenu's en wachtrijen. Dan kunnen we samen eerst uitgebreid testen met dat testtelefoonnummer. En op het moment dat jullie zeggen, hey, dit ziet er goed uit, dan zetten we pas daadwerkelijk jullie telefoonnummer over naar de Microsoft Cloud. Dat klinkt wel heel eenvoudig, maar dan even een Nederlandse vraag. Hè? Wat kost zoiets? Ik snap je vraag. Nee, daarnaast je Microsoft 365 licentie heb je ook een Teams telefonie licentie nodig. Bij Cloud Connected leveren we die standaard met onbeperkt bellen naar vaste en mobiele nummers in Nederland. Je kunt eenvoudig op onze website uitrekenen wat het kost en je ziet precies wat de vaste kosten zijn per maand. Zo heb je voorspelbare kosten. Dus heel inzichtelijk, heel duidelijk. Absoluut, het is één bedrag per medewerker per maand. Nou, dat klinkt heel aantrekkelijk. Ik ga dit met mijn collega bespreken. Als mijn collega nou zegt, Jeff, daar wil ik mee verder. Hoe komt hij in contact met jou? Via onze website kan hij direct eenvoudig een afspraak maken. Daarin ziet hij direct de data en tijden dat ik beschikbaar ben en wordt er gelijk een Microsoft Teams uitnodiging naar ons samen toegestuurd. Maar natuurlijk, zoek me even op LinkedIn of stuur me daar gewoon direct een berichtje. Nou, dat klinkt heel laagdrempelig en toegankelijk en simpel. Dankjewel. Ja, graag gedaan.